galop links aanspringen. AX, goed zo, goed zo. A, hoefslag volgen en overhang arbeidsdraf. A, hoefslag volgen arbeidsdraf. Voor B, stap. Voor B, stap. BH van hand veranderen. Mijn naam is Pieter Contant, ik ben voorzitter van de paardensportvereniging West-Vlaanderen. Wij organiseren jaarlijks een groot buitenconcours begin de zomer. Het concours omvat in feite alle facetten op het gebied van dressuur, springen en biksie voor de kinderen. En nou ja, goed, het is een algemeen familie-evenement in de paardensportwereld. Dat de ruiters voor de klasse B mogen verkennen. We staan naar balans achteraf zit toch? Ja. Ik ben Peter Klaassen en ik ben jurylid vandaag hier zo. Ik heb vanmorgen de B-paarden en de B-ponies gejureerd en vanmiddag de L1 en de L2 paarden. Wat vindt u van de wedstrijden hier? Ja, het is een leuke accommodatie hier zo en ondanks dat er veel regen is gevallen zijn de terreinen toch goed. Dus, en het niveau was ook redelijk vandaag, dus ik ben er wel over tevreden. En wat komt er nu nog aan de orde? Ja, in het middagprogramma is er nog kuur op muziek, maar dat wordt door een collega-jurylid beoordeeld. En vanmiddag zijn er ook nog wat springrubrieken aan de gang. Is het leuk om hier te jureren? Ja, ik vind het altijd wel een leuke accommodatie hier en de organisatie is gastvrij. Dus ik vind het prettig hier zo, ja. Oké, nog veel succes. Oké, dankjewel. Hoe is je naam en bij welke club zit je? Ik ben Romy Boeien en ik zit bij de club PSV West-Vlaanderen. Doe je hier ook mee aan de wedstrijden? Ja, vandaag heb ik voor de eerste keer gestart met mijn jonge paard en de L1 dressuur. En ik heb ook een aantal paarden vroeger in het zet gereden, ook in de dressuur. En, ja. Hoe ging het vandaag? Ja, mijn doel was eigenlijk dat ik mijn paard fijn kon rijden in de proef. En dat, dat hij eigenlijk geconcentreerd was in mijn proef ook, omdat hij nog jong is, nog maar net 4. En ja, dat doel heb ik wel bereikt vandaag. En hoe vind je de sfeer in de club? Ja, heel erg leuk. Leuke mensen in de club, altijd gezellig. En, ja, het is sport, maar ook echt met plezier. Heb je nog ambities met het paardrijden? Ja, mijn doel is om hem rond zijn 6e, 7e jaar ook in het zet te rijden. En dan wil ik hem verkopen. En dan mag ik er denk ik mee stoppen. Vind je dat niet zonde om een paard te verkopen? Nee, ik heb wel verschillende paarden verkocht en gekocht. Dus ja, het is wel, soms als je een band hebt met een paard, is het wel eens moeilijk om het te verkopen. Maar op dat moment, is, ja, qua leeftijd, is dat gewoon beter. Je wil ook met een nieuw paard weer verder. Je kan niet op hetzelfde paard dan blijven doorgaan natuurlijk. En wat doe je in het privéleven? Ik werk in een verpleeghuis in Stelle in Oostburg. Ik heb een vriend en ja, we zijn op het gemakje aan het kijken voor een huisje en zo. En ja, van het een komt het ander. Oké, hartstikke bedankt voor het interview en veel succes. Dankjewel. H, arbeidsdraf doorzetten. Voor je kijkt naar lachen.